I see that sometimes they have the cruise ships parked right outside from the office, and you can see the cruise ship, you can see the rooms from the office. All you can eat. This is why I just all you can eat. Zou best zeker is. Okay. So he's now 12, so he was. Really? Yeah, really. Really? Oh, it's Amfibus. Now doors are closed. Toen eat pancakes much for once. And I reckon in I was 17. And we are busy with the pancake boat. 25 years already. It's the first ship of our company. Beslag opgelegd. Pannenkoeken beslag. Even medegrapje. It's a symbol of the city. That brings us to the south side. And we go on the water by the SS Rotterdam, the steamship. It's not sailing anymore. It's here's hotel there already. It used to be the Dutch Royal Harbour of Rotterdam as well. Beautiful place to take a walk and for the pictures. Hier rechts zien we een van de oudste en mooiste havens van de stad, de Veerhaven. En die heet zo omdat hier vanaf de 15e eeuw alle 14 zoals naar de. Here was a fall with shipping companies before. The last years is a more tourist place. Onbekendere naam Peperbrug. De burgemeester uit die tijd, die mocht het model van de brug uitkiezen. En die koos voor de duurste. Dat was brandpeper, peperduur, daarom ook de bijnaam de Peperbrug. And the first building here on the right is our Cape Inn head office, our telecom company. The area was mainly known for its red light district. Instructies krijgt, neemt u een zwemvest van onder uw stoel en doet deze aan. Connect the bell. The two escape hatches in the roof may only be used in order of the captain. The windows between the red hammers can be smashed in case of emergency. Splashtours and its crew wishes you a safe journey. Ready? Okay, is everybody ready for the dive of your life? Would you like a regular splash or a big splash today? A big one? Don't worry, then we open your windows. Here we go, good luck. Fasten your seatbelts, please. No, we don't. The captain is calling his wife goodbye. So, my God. Oh, God bless us. Okay! That's good. Oh, we are in the water. Dames en heren, de bus is nu een schip, de chauffeur, de kapitein.
Je mag gewoon door de bussen lopen natuurlijk om foto's te maken voor een vragensteller, maar niet allemaal tegelijk. Zo'n grote schepen die aanleggen op de Maasvlakte. Hierdoor is er wel meer ruimte bestaan voor een watertaxi en om met de vinger de 100 kilometer te rijden. That's really. De nieuwe wijk Kop van Zuid is gebouwd op voormalige in onbruik geraakte haventerrein. Rechters ziet u de woontoren Montevideo met een hoogte van 52 meter. Direct daarachter staat het gebouw Nieuwerlied met een hoogte van 160 en 124 meter bovenin het toeristische centrum van Rotterdam. Met de ships op de Holland-Amerika-lijn over the whole world to America, Canada, Australia, New Zealand. It's now the place. We have every year over 50 cruise ships visiting our city. Only this now end of June. It's on the front of the high season, so this week are not a lot of ships. I think one of the newest towers, first building in Holland about to 250 meters. That will be 250. Rotterdam is 228 meters long, 28.65 meters wide, 45 meters high, and has a draw of 9 meters. It has 2 propellers and 4 steam boilers, 3 of which were used, 1 served as an extra. Dit hebben we nog voor de boeg. Een beetje moe van mezelf aan. Je kunt speelparadijs worden. Ja, deze heb ik allemaal zo taal met die aan de been. Ja, hier datum eind 2025. Ja, and you can visit the SS Rotterdam with the water cup as well. You go here on the side of the water platform. They walk in one town of Amfibus. Om het water uit te gaan, duwen de 2 jets de bus tegen de helling op en zodra de achterwielen de grond raken, schakelt de kapitein. So you go to Rotterdam if you will make pictures of that, do that behind your seat or not, or my seat and not in the middle of this. 12. Gisteren. En kijk, wij wachten altijd netjes. Ja. Maar die was al een beetje gewoon. En kijk, wij wachten altijd netjes. Ja. Maar die was al een beetje gewoon.